Dus cel 5 is een cel dat is opgericht om misdaden op te helderen waar kinderen bij betrokken zijn. Ja, er is de typische verdwijning, een jong meisje. Ze is niet op school gekomen, haar moeder werkt bij Telenet, is niet gemachtigd om tijdens de werkuren haar telefoon te gebruiken. Daardoor verliezen ze veel tijd, maar het meisje is niet op school. Ze ging in het weekend naar een vriendin en daar is ze niet toegekomen. En tegen dat haar moeder dat eigenlijk te weten komt, ja, is het al ongeveer haar tweede koffiebreak. En bij een verdwijning zijn eigenlijk de eerste 24 uur zijn cruciaal. En dan is maar zeer de vraag, wie heeft het gedaan en waarom? Ik ga nooit gratuit geweld gebruiken. Ik bedoel, als er een moord gebeurt, dan beschrijf ik die. En die is gruwelijk en die is bloederig. Maar een moord is ook gruwelijk en bloederig. En waar het mee om te doen is, dat is eigenlijk het effect dat dat heeft op de mensen die ermee worden geconfronteerd. Zowel de politie als de familie, als degenen die overblijven. En daar is het mee om te doen. Ik schrijf gewoon uit het standpunt van de moordenaar, omdat het voor mij het interessantste personage is. Ik heb nog nooit een moord gepleegd, maar ik denk dat veel mensen er wel van dromen om dat eens ooit te kunnen doen. Dat wil ik, mag dat in mijn boeken. Ik ben nog altijd ongelooflijk blij als ik van die mailtjes krijg. De Flo, kameraad, ik ben vanmorgen met zo'n oorstjes gaan werken, want ik moest het weten. Die mensen hebben dus tot 5 uur 's morgens liggen lezen. Dat vind ik fantastisch. Allee, daar doe je het voor. Hè.